Schooltennis TC Venray. CDA grote winnaar verkiezingen. Het is vandaag 19 maart, dit is het BLMA-journaal. Een aantal Venrayse basisscholen krijgen deze week tennisles. Vandaag waren basisschool De Keg en de Bongert aan de beurt. De schooltennislessen worden gegeven door trainer Bas Mulder. Hij is op diverse scholen in Venray als gastdocent in de gymlessen geweest. Daar heeft hij de bezochte klassen uitgenodigd om ook een keer naar het tennispark te komen. Gewoon om de tennissport op de voorgrond te brengen. Want het is toch wel bekend dat tennis het moeilijk heeft de laatste tijd. En daar moeten we een andere keer aan geven. Ja, merken jullie dat ook echt inderdaad, dat tennissport het best moeilijk heeft? Ja, dat merk je wel. Je merkt gewoon de aantallen lopen wat terug. Waar het aan ligt, ja, het zal heel veel redenen hebben, ik weet het niet. Maar misschien dat we toppers missen. En misschien zit hier eentje bij, wie weet. In totaal komen er 500 leerlingen een tennisles volgen. Vandaag was het de beurt aan basisschool De Keg en de Bongert. Tijdens de tennisles kregen de leerlingen meerdere aspecten van de sport geleerd. Nou, het zijn allemaal spelletjes, het is een circuit, dus ze lopen verschillende opdrachten af. Het zijn allemaal kinderen, ja, de meeste tennissen niet, dus het moet heel simpel, heel eenvoudig zijn. En een paar minuutjes oefenen en dan gaan ze naar de volgende opdracht. En zie je er al wat talentjes tussen zitten? Die zijn er altijd, ja. Normaal staan er natuurlijk nooit zoveel mensen op een tennisbaan. Toch wist tennistrainer Bas Mulder de les in goede banen te leiden met al die leerlingen. Ik ga hem in de hoepel mikken, dus je moet erachter gaan staan, hè. Punt. Rol de bal terug. Jullie hebben vandaag getennist hier op het park. Wat vond je ervan? Heel leuk. Wat vond jij ervan? Ja, ik vond het ook leuk, maar voetballen leuker. Wat is er zo leuk aan voetbal? Ja, als je scoort, dan kan ik heel veel verschillende dingen doen met juichen. En wat hebben jullie hier vandaag allemaal gedaan? Nou, overspelen en zo scoren in een hoepel. En dat vond ik wel heel leuk. Was het ook lastig? Ja, soms wel en soms niet. Wat vind jij moeilijk aan tennis? Want je hebt het nou vandaag eens geprobeerd. Ja, moeilijk. Ik vind de bal slaan vind ik niet zo moeilijk. Maar als die dan bijvoorbeeld op de plaats komt waar je niet staat. En dan moet je daar helemaal heen rennen en dan zo bam. Dus dat vind ik best wel moeilijk nog. Zou je op tennis willen? Nee. Zou jij op tennis willen gaan? Ja. Zo leuk vond je het wel? Ja. Na afloop kregen de leerlingen nog een uitnodiging om ook een keer samen met een ouder langs te komen. De tennisvereniging hoopt hiermee het tennis als sport weer populairder te kunnen maken onder de jeugd. Stoppen maar! Het CDA, de SP en D66 zijn niet alleen landelijk, maar ook in Limburg de grote winnaars van de provinciale statenverkiezingen. Het CDA heeft zich woensdag hersteld van de verkiezingsnederlaag van 2011 en is met 11 zetels de grootste partij in Limburg. Dat is 1 zetel meer dan 4 jaar geleden. De PVV is, ondanks het verlies van een zetel, met 9 zetels de tweede partij van Limburg. De SP won 2 zetels en gaat van 6 naar 8. D66 zag het aantal stemmen verdubbelen van 2 naar 4 zetels. Het CDA is de enige van de 3 coalitiepartijen in Limburg die positief scoort. Zowel de PvdA als de VVD ging fors onderuit. Het CDA won ook flink in de gemeente Venray. De Christen-Democraten blijven de grootste partij in Venray met bijna 35% van de stemmen. De SP is de tweede partij in Venray voor de PVV, D66 en de VVD. De Partij van de Arbeid verloor ook in de gemeente Venray fors. In totaal gingen in Venray 45% van de kiesgerechtigden naar de stembus. Het Reiland College staat aan de vooravond van enkele organisatorische veranderingen. De school neemt op korte termijn onder meer afscheid van 3 directeuren die met pensioen gaan en verwelkomt 2 nieuwe directeuren. Gelijktijdig krijgt het Reiland College een nieuwe organisatiestructuur. Deze structuur ondersteunt het denken in doorlopende leerlijnen en stelt de leerling meer centraal. Tevens gaat het Reiland College deel uitmaken van het cluster Regio Noord binnen het LVO.
Op het Rijnland College wordt Karen Schalkwijk directeur VMBO Praktijkonderwijs. Siska Zweers wordt directeur HAVO-VWO. Tot zover dit Peel en Maas Journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af tot zo'n 3 graden. Morgen overdag is het bewolkt, maar het blijft droog. In de middag ontstaan er enkele opklaringen. Tijdens zonnige perioden komt de temperatuur uit op zo'n 12 graden. Fijne avond en graag tot morgen.